Dr. Izzy Gerstenbloed gaf vandaag tijdens de persconferentie aan wat de situatie is rond de coronabesmettingen op Curaçao. Zoals bekend zijn er 11 registraties, 1 persoon is overleden, 3 zijn volledig opgeknapt en de rest zit in het ziekenhuis of thuis in quarantaine. Gerstenbloed benadrukte dat Curaçao nieuwe maatregelen heeft genomen om te zorgen dat de coronabesmettingen beperkt blijven. En dat betekent dat mensen zoveel mogelijk thuis moeten blijven en niet zomaar de straat op gaan, alleen voor boodschappen of bijvoorbeeld medicijnen. Lange wachtrijen vandaag voor de supermarkt op Curaçao. Er zijn nieuwe maatregelen genomen en dat betekent dat mensen eigenlijk alleen nog maar de straat op mogen als ze een vitaal beroep hebben of als ze naar de supermarkt gaan. Maar de supermarkten laten nog maar een beperkt aantal mensen binnen. Ook mag nog maar 1 persoon per huishouden boodschappen doen. Kinderen onder de 16 mogen sowieso de supermarkten niet in. Verder moeten de supermarkten ervoor zorgen dat iedereen bij de ingang een hand sanitizer kan gebruiken. Alle winkelwagentjes moeten worden schoongemaakt na gebruik. Op Sint Maarten geldt vanaf vanavond een avondklok en dat betekent dat niemand zonder uitdrukkelijke toestemming zich nog op straat mag begeven tussen 8 uur 's avonds en 6 uur 's ochtends. Eerder stelden Aruba en Curaçao al een dergelijke maatregel in.